We hadden het er net over, de afgelopen tijd is je carrière toch een kleine wending heeft genomen. Van zanger naar tekstschrijver. Wat is nou leuker eigenlijk? Het zingen is toch wel leuker hoor. Ja, maar die combinatie. Ik schreef eerst altijd liedjes voor mezelf. En ik dacht, waarom zou ik dat blijven doen? Waarom zou ik niet een klein beetje in de breedte gaan? Kijken dat ik voor iemand anders iets kan schrijven. En toen was het mee de eerste en beste keer was het echt minder in de roos. Met die plaat van Gordon. En dat is ook heel erg leuk om te doen. Vooral omdat ik dan andere dingen kan doen waar ik zelf altijd mee bezig ben geweest. Want voorheen, ja, als ik voor mezelf schrijf, dan zit ik toch wel in een bepaald koortje. Ik kan wel een klein beetje naar links en naar rechts qua muziek. Dat heb ik bijvoorbeeld gedaan met die plaat Ben jij verliefd op mij. Dat is meer een poppyplaat. Ja, de mensen verwachten van mij toch wel een combinatie van de echte ouderwetse feestmuziek. Waar ze helemaal op los kunnen gaan. En dan mooie ballads houden mijn fans ook wel van. Maar voor Gordon maak ik gewoon een danceplaat. En voor Birgit Nijman ook een hartstikke mooi liedje wat hij trouwens heel goed doet. Ook in de lijsten, dus het is eigenlijk allemaal positief. Maar zingen doe ik nog het liefste. Hoe ben je eigenlijk bij Gordon terechtgekomen? Of hoe is Gordon bij jou gekomen? Dat is eigenlijk met een omweg gegaan. We hadden hem eigenlijk in eerste instantie voor iemand anders geschreven. Wil je ook vertellen voor wie? Dat mag ik niet zeggen. Dat mag ik niet zeggen van wie dat is. Maar die had dan een album klaar liggen, dus die had eigenlijk geen ruimte. En hoe dat hij precies bij hem terechtgekomen is, dat weet ik zelf niet. Dan zou ik aan mijn medeschrijver moeten vragen, Pieter Verschoten. Maar Gordon is wel heel erg blij, want het is toch 23 jaar geleden dat hij nummer 1 hit had. Dus,